Het stadsbestuur, het Schepencollege, heeft een aantal besparingen beslist die volgende week door de gemeenteraad moeten goedgekeurd worden. Een heel deel organisaties dreigen minder subsidies te krijgen. Wij gaan even horen bij de mensen wat dat concreet betekent voor hun organisatie of voor hun eigen situatie. Met de verenigingen op Antwerps niveau zullen wij 19% moeten besparen. De puzzel moet nog gelegd worden hoe en wat dat we dat gaan doen. Maar dat betekent ja, dat wij niet meer dezelfde diensten kunnen verlenen aan mensen die bij ons komen. Maar ook ja, dat wij niet alle werkingen zullen kunnen overeind houden die daar op dit moment actief zijn. Ja. En dat je waarschijnlijk ook minder mensen zult kunnen bereiken en bedienen? Ja, dat is een drama, want wij werken met een zeer zwakke groep die daar bij ons een netwerk heeft uitgebouwd, die daar bij ons sterker worden, die stappen zetten. Ja, weg van die armoede, wat heel moeilijk is. Hè. Dat zijn processen van lange adem. En ja, als wij die mensen niet meer kunnen op dezelfde manier bereiken, dan zijn dat drama's. Onze eerste opdracht in Samik is opvoeding en ondersteuning aan de familie in de kwetsbare familie met kinderen tot 6 jaar. Dus voor ons dat zou heel moeilijk om minder hulp verlenen aan die mensen bieden. Het zal dus zo zijn als de besparingen doorgevoerd worden dat je minder kinderen kunt bereiken. Ja, zeker. En we zijn niet meer laagdrempels voor die families. Dus minder kans die familie kunnen krijgen bij ons om te kunnen komen hulp te krijgen. Na vandaag, hoe ziet jij het verder hier, het beslissingsproces binnen de bestuursploeg van de Wever Homans? Ik denk dat we alleszins alles nog moeten proberen om met hen in gesprek te geraken. Dat wij moeten proberen om hen te overtuigen dat ze geen juiste beslissingen nemen. Of dat gaat lukken. Tot nu toe, we zijn nu 6 maanden verder ongeveer. En er is weinig of geen communicatie geweest. Nog met de politiek, nog met de ambtenarij. Maar het is duidelijk dat de ambtenarij zo'n rol niet meer kan spelen. Dus verdere acties vanuit het platform, ondersteund door de werknemersorganisaties, zijn niet uit te sluiten? Die zijn niet uit te sluiten, denk ik. Als ik zeg armoede, zeggen jullie nee. Armoede, armoede, armoede. Als ik zeg armoede, zeggen jullie nee. Armoede, armoede, armoede. We samen eten, zelf stront zitten. En dan gaan we minder. Dit gaat voor Antwerpen gewoon een totale ramp zijn. Een totale ramp gewoon weg. En dat moeten we gewoon heel hard en keihard tegengaan. Ik hoop dat je begrijpt dat we samen in dezelfde stroom zitten. En dan gaan we minder op elkaar fieten. Antwerpen, ik was Makowski en jullie zijn geweldig. Laat jullie horen voor jullie zelf! Ik vond dat niet overtuigend genoeg. Ik vind dat linkerover dit zelfs moet horen. Nog een keer!